Denk je eraan om AI te gebruiken voor het boeken van jouw volgende reis? Pas dan op voor deze valkuil. Steeds meer mensen gebruiken kunstmatige intelligentie om hun vakantie te plannen. Even vragen wat de goedkoopste stedentrip in maart is, welk museum in Parijs de moeite waard is en je krijgt direct antwoord. Een populaire app is Genius Travel. Je vult jouw budget, bestemming en type reis in en de digitale assistent stelt een pakket samen met vlucht en verblijf. Volgens de ANWB Vakantiemonitor gebruikt inmiddels 34% van de Nederlandse AI-tools, zoals ChatGPT of Gemini. Vorig jaar was dat 12,5%. Mensen kiezen er bestemmingen mee, maken dagplanningen en ontdekken activiteiten, zowel tijdens het boeken als op de reis zelf. Maar let op, die informatie klopt niet altijd. Soms krijg je tips voor een museum dat gesloten is, of bezienswaardigheden die ver uit elkaar liggen. AI gebruikt namelijk online informatie en die is niet altijd actueel. Blijf dus kritisch en controleer altijd de feiten. Wil je meer weten over het gebruik van AI? Ga dan naar plusonline.nl of download de My Magazines app.